Nu, ja, toen ik al bezig was aan nummer 2, nummer 3, dan leek het mij dat ik eigenlijk met ruw materiaal aan het werken was. Want al die instrumentenklanken, ja, ze waren wel structureel verantwoord in de hele opzet van dat stuk, van die stukken. Maar toch, ik wist toch niet wat er gebeurde in ieder van die klanken. En ik was toen al wel tot het besef gekomen dat het zeer complexe voorvallen waren. Elke klank is een fenomeen op zichzelf dat een hele wereld in zichzelf omsluit. En toen dacht ik zo, ja, wat daar precies gebeurt in die klank, daar heb ik niet het minst vat op. Ik weet niet eens of de structuur van die klank, of die wel past in mijn ontwerp, in de uitbouw die ik daarmee gerealiseerd heb. Dus ik dacht, de enige mogelijkheid om dat wel te kunnen controleren is vanzelf de klank samen te stellen, synthetisch. En dat was eigenlijk zo wat de eerste idee. We moeten uitgaan van de sinustoon en klanken synthetisch samenstellen. Dat was bij Stockhausen de idee, bij mij was dat ook de idee. En we dachten dan ook al de andere onnauwkeurigheden zijn daarmee opgelost. Want we kunnen dan zeer nauwkeurig de duur afmeten. Ja, men kan dat tot op een millimeter afmeten en zo, dat is allemaal fantastisch nauwkeurig. De nauwkeurigheid gaat dan ver voorbij het hoorbare. Dus de duur van de klank, zijn interne structuur, zijn sterke graad en zo, alles kan men controleren en precies aflezen. Dus men kon daar dan, eindelijk, dacht men zo, een klankstructuur realiseren waar alles gecontroleerd wordt. En ja, daarover had ik al met Stockhausen gesproken in Darmstadt in 1951. Dus er was wel een idee van met elektronische middelen te werken. Maar we wisten nog niet bepaald waar we die zouden halen en of die bestonden en zo. En toen had ik in een laboratorium van het NIR, was toen nog de BRT, vroeger was het NIR, INR, de Belgische radio. En toen had ik daar bij een technicus vernomen dat er toch wel een generator bestond. Ik heb het daar straks al gezegd, geloof ik. Een generator bestond die sinustonen voortbracht. Maar wanneer ik vroeg om daar te mogen mee experimenteren, om te trachten te weten te komen hoe de sinustonen zich tegenover elkaar zouden gedragen wanneer mensen combineerden met elkaar. Dus dat was zo wat het eerste experiment dat moest gebeuren. Dan mocht dat niet. En al de componisten die daar zowel bij de radio werkten en zo, die zeggen wat een gek idee, wat een gek voorstel is dat nu er. Met sinustonen kan men toch niks doen. En ja, inderdaad, dat leek dan heel wonder van opzet. En daarom, het werd me gewoon geweigerd. Radiolaboratoria waren daar eigenlijk niet. Die stonden niet voor zo'n dergelijk doel en zo. Dus dat mocht gewoon niet. Maar ja, in Keulen had Stockhausen al wel wat meer begrip ontmoet. En daar mocht het wel. Maar daar mocht het wel, het is te zeggen, voor hij er in Keulen mee begonnen is, had hij al wel wat geëxperimenteerd in Parijs, want hij was toen naar Parijs gegaan. En hij was daar in de Club des Saints, noemde men dat, bij de Franse radio. En dat was Pierre Schaeffer, enfin, de man van de concrete muziek, de muziek concreet. En bij Pierre Schaeffer was hij eigenlijk niet zozeer betrokken bij wat Schaeffer daar wilde doen. Met zijn denken was helemaal verschillend trouwens. In die jaren wilden we echt niets te maken hebben met de muziek concreet. We vonden dat de elektronische muziek, met de idee van realisatie van de klanksubstantie en zo, dat uitging van een hele verschillende beweegreden dan die van de muziek concreet. De muziek concreet die neemt klanken op, complexe klanken, locomotieven en kookpotten en zo. En dat leek allemaal zo barbaars, zo totaal tegengesteld, want daar gebruikte men klank die men helemaal niet meer kon controleren. Ja, mazen, stroomfluit en wat je zag. En ja, wat kan men daar in godsnaam nog mee aanvangen? Dat zijn klanken die totaal oncontroleerbaar zijn. Dus dat was eigenlijk een instelling die totaal verschilde van die van de elektronische muziek, gelijk wij ze ons voorstelden. En
dan heeft Stockhausen toch wel ergens in een hoekje van de Club de Sey zelf die experimenten kunnen doen. Hij heeft daar dan een sinusstoomgenerator naartoe gesleept en zo, en een magnetofoon en zo, en dan geëxperimenteerd met sinusstomen die op elkaar gemonteerd. En zo heeft hij dan de eerste bevindingen gedaan. We hebben daar een hele correspondentie over gehad, over hoe de klanken zich eigenlijk tegenover elkaar gedroegen, die sinusklanken. Maar dan werd het in Keulen ook mogelijk dus. Hè. In Keulen werd dan die fameuze studio, die dan toch jarenlang toonaangevend daar is geweest, die werd dan geopend en daar werd dan meteen veel mogelijk gemaakt. Dat men stelt zich nu wel niet voor hoe het oorspronkelijk was. Er was zelfs geen lokaal voor die studio, voor elektronische muziek, gelijk het toen zo verleidelijk heette. En dat was zo gewoon maar dat in de bestaande lokalen waar magnetofoons stonden en zo. Dat, ja, daar kon men eventjes gebruik maken van de apparatuur die daar stond, mits de andere activiteiten niet te storen. Maar dat bracht dan mee dat we gedurig moesten verhuizen van één lokaal naar een ander. We hadden dan al die klankbandjes zo met nummertjes daaraan en zo. Het sleurde dat overal mee en dat was eigenlijk een hele lastige doening. Maar ja, we wilden dan toch maken van de weinig kansen die ons daar werden gegeven. En dat duurde dan echt weken en weken, eer zo'n stuk van een paar minuten